Deze Owroe Jarie 31 december 2019 begint dan allemaal hier op het Onafhankelijkheidsplein, waar de mensen dan een bad komen nemen om alle kwaad, alle ellende, alle pijn en alle verdriet weg te wassen voor 2019 en alle goeds dan te verwelkomen. En we staan hier met mevrouw Gravenberg. Ja, mevrouw Gravenberg, ja. Hoe lang doet u dit? Wel, ik doe het al bijna 20 jaar. Ja. En de voorbereidingen die beginnen wanneer al? Ja, je begint al eigenlijk een week, 2 weken. Je moet je onthouden van alles. Je moet erin zijn wanneer je bezig bent met dit. Je moet in gebed gaan. En nou, dan komt het wel goed. Ja. De kappa wordt dan wanneer hier naartoe gebracht? Dezelfde dag. Oké. Ja. En hoe laat was u al zelf hier? Ik was hier om voor 11. Oké. Omdat we van het jaar zijn ze 11 uur begonnen. Dus ik vind het wel een beetje laat. Want 11 uur is het eigenlijk een beetje laat als je 10 uur begint. Dan is het toch goed, want die mensen willen ook een beetje gaan genieten van de binnenstad, weet je. Want hier ben je eigenlijk buiten, toch? Je bent afgesloten van alles. Dus, maar ja. Ja, maar u heeft er toch wel wat mensen gehad? Jawel, niet zoveel. Misschien komen er nog mensen. Ik denk dat ze nog komen. Want ze gaan eerst genieten, want je weet, alles is voor van het jaar. Dus daarom denk ik, maar ze gaan komen. Ja, en tot hoe laat staat u dan hier? Tot 2 uur. En wat zit er allemaal hierin, mevrouw Gravenberg? Je zet je bloemen. Zijn het speciale bloemen? Ja, speciale bloemen. Je zet eigenlijk alleen rozen. Maar toen ik aankwam hadden ze het al gemaakt. Maar hier, Ellie Soetwatra, Weilen Ellie is straks een jaar overleden. En we willen het doorzetten, voortzetten. Toch? Dus alleen maar rozen moet je zetten eigenlijk. Dus je zet je rozen, je zet je pompia, je zet Florida waterredder, je 7 geesten. En je zet het niet zomaar, want je gaat in gebed. Toch? Je gaat een klein ritueel doen. Je gaat vragen om dat alles goed gaat, bescherming voor de mensen, geluk, bij hun ziekte en zo. Dus dat. Ja. En u bent er dan, de mensen komen hier, ja, plaatsen vrijwillige bijdrage, ja, en dan mogen ze een bad van u. Ja. Wat zegt u meestal wanneer ze zo'n bad nemen? Ik vraag om een gezondheid voor ze, voorspoed, geluk, promotie in hun werk. Dat zijn die dingen. Misschien hebben ze een speciale wens. Een dame was er net, dus zegt ze heeft een kinderwens. Dan ga je daar naartoe. En dan focus, je gaat voor dit praten, je gaat de Heer vragen dat het zal lukken. Want misschien krijgt ze niet, maar misschien heeft de Heer wel een plan met haar, we weten het niet. Ja, zo. Ja. Ja. En had u een speciale boodschap op deze Owroe Jarie voor de totale gemeenschap, mevrouw Gravenberg? Ja, en, we moeten lief zijn voor elkaar, één gezin zijn. Laten we die, hoe moet ik het zeggen, alle negatieve dingen die we hebben tegenover andere bevolkingsgroepen. We zijn één, we zijn in Suriname, kinderen van één vader. Laten we dat voortzetten, zodat Suriname hoger kan worden. En dat we gelukkiger 2020 mogen ingaan. Dank u wel, ook hetzelfde voor u. Ja? Dank u wel, u ook. Heer Wijngaarden, het is een aantal jaren dat we elkaar steeds op Owroe Jarie hier ontmoeten. Ja, kunt u de kijkers en luisteraars uitleggen wat het doel is waarom u hier staat? Nou, het doel is dat men jaren of zeg maar eeuwenlang cultuur van de African roots vertrapt en geschopt heeft en waar het gedreven is naar de achtergrond, naar Bakajari en nooit op de voorgrond. En een van onze leden, dat is mevrouw Ellie Purperhaan, dan zoals Soetwatra van Ellie noemen we dat, die heeft het 27 jaar geleden heeft het gebracht in de voorgrond. En dat vind ik iets geweldigs. Daarom, omdat het een goed ding is, continu werden dat. Want vroeger was het allemaal Bakajari. En je hebt een Nigre-doren had je en VC-doren. Die kleine deur was voor die blakke man. En de andere waren voor de
goed gesitueerden, die gingen ervoor. En zij is dat doorbroken. En we zitten op een centraal plekje hier, waar vandaag aan de dag, het was vroeger niet zo, waar alle etniciteiten hier een ding komen doen. En dat is geweldig. Er is een kerstboom hier, dat is christelijk. En dan heb je de Hindoe, de moslims komen ook. En het is fijn dat ook die Afrikaanse dame, waar zijn dingen, zijn cultuur vertrapt is, dat het ook hier op het plein plaatsvindt. En daar gaan we mee door. We zijn bezig echt met deze resolutie van de UNESCO om het highlighten van cultuur, dingen die belangrijk zijn voor vooral een mens waar zijn cultuur weggestoten is, om dat naar voren te brengen. We willen zelf een boek gaan schrijven, al die mooie dingen. Want ik heb het gevoel dat degene van African Comma niet zozeer van zijn cultuur houdt. Omdat er veel te veel geschopt en getrapt is op cultuur. Daarom willen we iets gaan op papier zetten wat echt mooi is, wat diepte, wat normen en waarden heeft, waardoor ze kunnen zeggen, dit is mijn ding. En u zei het al, dit dateert allemaal uit de slaventijd, heer Wijngaarden, maar hadden ze de vrijheid om dan dit te doen? Nee, dat zeg ik, het is bijna 2 eeuwen is het verboden. Cultuur mocht je niet, vanaf 1771 geloof ik, mocht het niet. En pas in 42 jaar geleden heeft minister hoe heet hij nou weer? Adin heeft het vrijgemaakt. De regering van African Comma zijn of haar cultuur vrij en blij mag beleven. Maar het is 2 eeuwen, langer dan 2 eeuwen verboden geweest. Je kan je voorstellen als je iets verbiedt. En cultuur is iets dat je meekrijgt uit moeders borst. En als je het tegenhoudt, gaat het zich ontwikkelen, maar vaak nog op een verveelde manier. En je hebt natuurlijk gekregen, als het onder druk was, dat heel wat lelijke dingen van cultuur, want altijd heb je mooie en goede dingen, zijn zich gaan ontwikkelen. En het heeft geen positieve impact gehad op cultuur van degene van African Comma. En wat wij doen nu als organisatie is, met de resolutie van de UNESCO, proberen we dat te gebruiken om het te pushen op allerlei mogelijke manieren. En nogmaals de mooie dingen van te laten zien. En zodat degene van African Comma gaan merken dat hun cultuur ook mooi is. Het is niet zo, net als hoe velen het vertrapt hebben en verschopt hebben daar. En gezegd hoe lelijk het is en hoe minder mooi het is en hoe duivels het is. Dat is niet het geval. Hoe vind je dat stukje cultuuroverdracht, cultuurbeleid, nu anno 2019, eind 2019 op naar 2020? Gebied mij om eerlijk te zijn. Ik ben niet tevreden over het cultuurbeleid. Cultuur heeft gemaakt dat we zo een multi-etnische samenleving hebben. We hebben niet te danken aan politiek, we hebben te danken aan de culturen zelf. Omdat in cultuur zoveel hoge normen en waarden zijn, dat je elkaar geen kwaad kan doen binnen cultuurgedachten. Maar ik vind dat het op een veel betere manier kan gebeuren. Men zal de balans moeten zoeken, men zal moeten nagaan, onderzoeken van hoe is het gekomen dat de ene cultuur vergruisd heeft en wat zouden we kunnen doen om een inhaalslag te maken, om een cultuur een waardige plaats te geven en, waardoor de mensen gelukkig en blij kunnen zijn met hun cultuur en trots kunnen zijn met hun cultuur. Maar wat me van het jaar toch wel opvalt, heer Wijngaarden, is dat stukje muziek die ontbreekt hier. Ja, dat klopt. Het doet me ook pijn dat we geen muziek hebben. Maar dat is ook een reden dat degene van African Comma niet houdt van zijn of haar cultuur, niet voldoende houdt van zijn of haar cultuur. En dat komt door het verleden. En daarom zeg ik, er moet extra aandacht besteed worden dat we gaan houden van onze cultuur. Ik doe moeite om dat een boekje uitkomt om de mooie dingen te laten zien. Dit brengt een diep moraal en normen en waarden erin zitten, waardoor die man gaat zeggen, ik wil graag een bijdrage leveren aan mijn cultuur. Want dat mis ik inderdaad. Die opmerking is terecht. Maar er is een reden voor. Had u een speciale boodschap tot slot
aan die gemeenschap, heer Wijngaarden? Nou, een boodschap die ik heb is dat wij moeten zorgen voor een evenwicht in het land. Cultuur is een van de belangrijke dingen die een bijdrage levert aan het evenwicht tussen de diverse etniciteiten in het land. Als op een gegeven moment duidelijk gebleken is dat een stukje cultuur kapot gemaakt is in het verleden, probeer een inhaalslag te bewerkstelligen en doe wat extra aandacht eraan, zodat we de balans kunnen vinden tussen al die etniciteiten in het land en dat we gezamenlijk kunnen groeien tot één geweldige natie. Niet met woorden, maar met daden. Fijne jaarwisseling, gelukkig nieuwjaar. En heel hartelijk bedankt voor steeds jullie bijdrage bij de jaarwisseling om dat stukje cultuur van de African Roots te highlighten en in de huiskamers van de mensen te brengen. Dank u wel. En we staan nu vanuit het Onafhankelijkheidsplein op het Kerkplein, waar de mensen van de energiebedrijven Suriname, de Republic Bank, allemaal bezig zijn om hun vuurwerk uit te rollen, want dan zullen ze dat zo meteen afschieten en daarmee dan ook het jaar 2019 afsluiten en het jaar 2020 verwelkomen. We voeren u naar dit moment van de Pagara afschieting op het Kerkplein, nabij de energiebedrijven Suriname, hun hoofdkantoor hier, als ook de Republic Bank. Energiebedrijf van Suriname wordt aangemaakt.
Ja, heeft u een speciale boodschap? Nee, ik heb geen speciale boodschap, maar ze zeggen aan het hele Surinaamse volk een gelukkig nieuwjaar, een zegende nieuwjaar en een gezondheid en kracht, dat vooral. Is het jaar voor u geweest? Nou, heel rustig. Alleen een beetje grieperig, maar toch. Het is redelijk gegaan. Dank u wel. Fijne jaarwisseling. Gelukkig nieuwjaar. Ja, ik wens iedereen een gelukkig nieuwjaar. En ook aan u. Dank u wel. Hoe was het jaar voor u? Nou, heel goed. Net ik wil zeggen, ik woon in een ander land, maar Suriname is mijn land. Dus ik kan niet veel van praten, ik ben ieder jaar hier en ik vind het gewoon leuk. En wat vindt u zo leuk aan Suriname? Deze zijn die mensen van mij. Elke dag ben ik hier. Elke dag zijn mijn leefgenoten en we genieten van Suriname. Niet dat de rotzooi van in Suriname niet goed zijn. Heeft u een nieuwjaarsboodschap? Ik zou zeggen dat ieder mens, alle Surinamers, laten we zeggen, een betere verstand zou kunnen krijgen dit jaar, komende jaren. Dat is mijn wens. Dank u wel. Fijne jaarwisseling. Gelukkig nieuwjaar. Ja, dank u. Ja. Bij mij gaat het prachtig, gezellig. Je ziet die mannen hier, die senioren. Dus ik pas maar lekker aan. Ja. Hoe was het jaar voor u? Goed, ik mag niet klagen. Ja. Feestdag is goed gegaan. Dus ik sta weer op benen. En dan zit ik lekker hier. Alle doelen kunnen verwezenlijken? Ja, 99%. 1% moet nog komen. En dat laat ik aan de heren over. En wat hebt u gepland voor 2020? Oh, niks in petto. Het enige wat ik zou zeggen, als de gezondheid belangrijk is, de rest wat komt is winst voor mij. Maar bij mij gaat het meer om de gezondheid. En de rest is winst. En dat grijp ik ook met beide handen. Een speciale boodschap voor alle Surinamangs. Ik wens aan alle Surinamers hier in ons geboorteland, moederland, een gezegend en een gezond jaarwisseling toe en begrip naar elkaar tonen. De rest mogen ze zelf invullen. Fijne jaarwisseling, gelukkig nieuwjaar. Voor jullie ook, ja? Alsjeblieft. Een speciale boodschap voor alle Surinamers. Ja, abos kopu sami abgide Suriname taki. Upotu ede kawang. En u focus u bawa kondre op. Uno focus taki. Regering doe. Regering doe, sa regering man doe. You ook doe moet suti aan voor je doe. Dat we actie alas maar in a kondre taki. U bawa kondre op. En mi wat gaan de kwai ma mitide. Dat de kwai ma in a libi. U liba system. Omdat amadi make you. Allo bem ching. En ano one next mit them ching. Maar uno one tran mit de tras ma tu. Uno tek next san of unu. Uno be bypot dape. Ugo roko kwai man. Ugo roko. Ugo knapa PCB tu. Do hustle u egi money. Lek fa dem a PCB. E hustle de egi money. Dat mi want egi unu tide. Meneer, een speciale boodschap. Ja, ik wou met dat altijd op Bamboskopu. Loko, ayare tapuke na 31. En ik wou sabi dat 31 me begi ala depchi ogriboy. Dat mek dem update ide want no of them scouten sutrowe. En uno wan shubla cabra de green. Isabi tok, dat me go in de foto. Isabi tok, wan boom furuf de taki bas do disi bas do dati. Masandendu, dat de kibrina patu tapa dexel, de borenya apart. Dat ik zo met takutaki. Maar
if de man rij in de blok in de weg de mochi taki sabauta do ala de passie die be broko ala de vertraging die be vertraag no de la snelle vlug usap tak bas eroko amai doen sani wepa isabi dog well we sort president konsdong isabi dog yo abi froko amat nasa kondre musetik ba isabi dog we big up ala de chi ogriboy funu me big up Miss Refi amat inayar 2020 mim komoro bigi lek samide isabi dog lek fatou chi betakeng ba ook tutaki isabi dog something na something en ten de moro ting en me big up party ook toe lek fa usabi tak mama altijd tek nabi ala dem boy chi so well bigi we big up you take you big up Ik denk dat 2020 houden met het oog op de verkiezingen. Mine twijfel in 2020. Omdat Agato moest go denk ik 15 jaar lang aan die apparaat regeren best doen. Next toen hebben we in Alibi. Bouta Kong, wallo jong boy van Jarie, wallo jong meid van Osso. 2020 mine twijfel. NDP, iedereen denkt ba. Mama tegen je zo. We can do the job. We can do the job. Ja, taki kota garot tangi taki usha 2020 kota payari wasa tayar wambuyari isabi en mina strito sala mina face bi me osol tayaran ba en wesh taki beta payari mama ko juwa power jala face bi ko nyame janga olu asma gwen ko nyame nga unuja top sayara nga unuja midri yari ukos me top bi ko unuja oktu en we bi ko pasma oktu isabi wan ben ja oktu we bi ko alasma we bi ko ayra ke ayra keren NDP we bi ko alasma ina kondre isabi tok wan mina wan street hustle en mina face bi me hustle isabi tok en ane waka ma ay go na you make moiti fu akango isabi tok wat ure te kismasani ma we suta mota balel fasi e we tak mama we mama krakti na nga blessi tak mama kop sa yara nga unuja kuda no was ma de dweng nanga you press party this na you nanga you press isabi dog lek fadema effetti tak bauta do this bauta do dati sadendu dat uno shi isabi dog ma uno forget people taki stem thing ekong mi konde no forget to ma wopotis dong so mi barta kwanteng ekong uno forget to ma wopotis dong wopot bauta rokereng bauta mi wanu singegi den bauta mama
Maya, Aina Bauta, Wopoklit Press, Wopot Bauta, Bauta, Regering Bauta, Bauta, Regering Bauta, Bauta, Bikondre, en dan vergeet je dat ik poties dong mi barbas. Selassie, me loop you. Ik op you. Let me press. Jema Stacy Bauta, zij de kose alade. En we wan kan zetten sustra na kombong. En we wan na ekte wang, every bondru kona wang. Babi wala malaunya van sweetie frokto. Wala me kumoksi bondru kawang. Uli bunang ausrefi wala me kumoksi bro. Wala malamoksi bondru kawang. Ataki wala me kumoksi bondru kawang. Horan big up en NDP. Nog 5 en nog 5. Ja, goedendag. Goeiedag. Goedendag. Eerste keer in Suriname? Nee, we wonen hier. Nu, ja. Maar we houden er heel erg van. We vinden het hartstikke leuk. En wat vindt u zo leuk daaraan? Nou, het is zo feestelijk. Het is ongelooflijk. Het begint al vroeg. Ja, het is leuk. Hoe is het in Nederland op zo'n dag? Daar is het ook leuk. Wij wonen zelf, komen uit Kampen. En dat is waar ze allemaal melkbus de hele dag stieren. Ja. En dat is ook heel leuk. Dus daar is het ook feestelijk. Maar dit is super feestelijk. Sorry, en daar in Nederland is het nu heel erg koud. Dus veel meer activiteiten zijn binnen. En hier in Suriname is het lekker buiten. Ja, ja. En hoe was het jaar voor u? Hoe was dit jaar voor u? Goed, goed. Ik ben hier voetbaltrainer. Dus ik werk met jongetjes en dat gaat allemaal goed. En het leven in Suriname is prettig. Ja. Hoe was het jaar voor u? Het was ook heel mooi. En ja, ik heb een goed jaar gehad. Ja. Een boodschap voor 2020? Ja, laat iedereen lief en vriendelijk voor elkaar zijn. Ja, en vooral geduld hebben met elkaar, met in je relatie, geduld. Fijne jaarwisseling, gelukkig nieuwjaar. Ja, krantangi ook voor dat. Hetzelfde gewenst.
Okay? Sit mo lang yung kolaborasi. Ami siya kayo waka. And that's how we go more para yasi. Big up in a trade and trade to end up. Alam mo yung siyempre siri. Una trade trobin. Uno lote sandat si. Sit mo rin na lote sandat. Beshi kapyo. Ano dugro ito? Pabawase ko in a dating. Yasi. Ito na ina dapat tos alam mo may kupristile si. Kek. Jebo do babayana din nauso. No más de posorante. No se ocupe. No hay manera batalla. Bayana din nauso. No más de posorante. No se ocupe. No hay manera batalla. Okay, kami asyik power dancing. Jebo do babayana din nauso. No más de posorante. No se ocupe. No hay manera batalla. Thank you.
Thank you.